Zeg, Driekes, je ziet er strak gekleed uit vandaag. Ja, hè? Ik denk ik zal mijn pakjes even aandoen voor vandaag. Ja, hoe komt het dat jij vandaag zo strak eruit ziet? Ja, mede door mijn vriendin. Mijn vriendin zei dat ik er strak uit moest zien vandaag. Ze zei, dan doe je een blouseje aan en zo. Ik zei, ja, dat is goed. Zodoende. Je hebt een nieuwe single uit? Ja, klopt. Het liedje heet Hoe Vaak. De tekst is geschreven door Henny Thijs en het is opgenomen bij Maarten de Groot in Enschede. Het is geplukt door Dennis van der Kraan. En het is uitgebracht bij Ronald. En het gaat super goed, dus ja, ik hoop dat het zo doorgaat. Ik heb nu het liedje Hoe Vaak, dat is eigenlijk gebaseerd op mijn vader, omdat ik hem nu heel weinig meer zie. En ja, ik wil met dit liedje, zeg maar, wil ik het Nederlands publiek wil ik laten voelen wat ik ook voel, zeg maar. En wat voel je? Verdriet, pijn, leegte. Hoe komt het dat je vader bijna niet meer ziet? Ja, mijn vader heeft een nieuwe vriendin. Die vriendin heeft longkanker. In ieder geval, dat had ze. Is nu al van genezen. Maar omdat ze dat heeft gehad, is hij heel vaak in Amsterdam geweest, weet je wel. En dan was hij heel weinig thuis, dus toen heb ik hem heel weinig gezien die tijd. Daarom heb ik voor dit liedje gekozen. Weet je vader dat het liedje over hem gaat, of voor hem is? Ja, dat heb ik verteld en dat vond hij heel mooi, zei hij dus. Daar ben ik blij om. En is er daardoor ook een verandering gekomen in de hoeveelheid keren dat jullie elkaar zien en spreken? Ja, hij is nu wel veel meer gewoon in Breda dan, zeg maar, bij ons thuis. Dus ja, ik zie hem nu wel vaker dan eerst. Daar ben ik wel blij om. En is hij trots? Ja, sowieso. En dan andersom, ben jij trots op je vader? Ik ben heel trots op mijn vader. Vooral dat hij het nu doet, dat hij toch tijd wil maken, zeg maar, om weer de band terug op te bouwen. Daar ben ik wel trots op hem.